We zijn weer terug bij Thuis in Limburg. En of het nou met voetbal goed of slecht gaat, feest met de deurzakkers is het altijd. Dus we zijn heel blij dat ze er zijn. Clemens en Willem van de deurzakkers, heren, welkom. Zijn jullie een beetje voetbalfan of niet? Ik ben zeker een hele grote voetbalfan. Ik heb heel mijn leven bijna gevoetbald op amateurniveau. Maar ik hou het erg bij. En vandaar dat ik natuurlijk ook zeer teleurgesteld ben in het zeer slechte resultaat van het Nederlands elftal. Ja, we weten dus niet wat het gisteren geworden is, maar de eerste paar wedstrijden was natuurlijk niet goed. Jullie reizen natuurlijk nou al die oranje feestjes af deze dagen. Nou, dat valt wel mee. Wij zijn dit jaar niet bij de feestjes. Want ten eerste trekt het ons niet, Polen en de Oekraïne. En daarnaast is, ik vind op een of andere manier toch een andere sfeer dan in voorgaande jaren. Dus wij was fantastisch wat dat betreft. Hè? Dus wij mikken meer op het Olympische gebeuren dan op het EK gebeuren. Ja, dat is ook meteen een brug naar jullie liedje. Jullie hebben namelijk een nieuw liedje gemaakt, eigenlijk voor deze hele sportzomer bedoeld. Ja, we hebben opgetreden met Koninginnedag in Singapore. En daar waren we al eerder geweest. En dan moesten we even iets leuks, iets nieuws bedenken voor die Hollanders. En toen is het idee ontstaan om Ik hou van Holland op te nemen. Een bekende nummer in een nieuw jasje? Ja, gewoon we gaan hem ook zo even brengen. En die hebben we dus opgenomen. En die sloeg ontzettend aan. En daar hebben we meteen gezegd, nou, dan gaan we dat liedje als een nieuwe feestversie voor Holland zien. En dus hebben we hem gelijk gelanceerd voor het EK een beetje. Maar met name voor de Olympische Spelen. We zijn ook bezig om in augustus... Misschien dat het lukt in Londen en we willen iets gaan maken met de Nederlanders als daar wat gebeurt. Maar in het Holland House dan? Ja, in het Holland House. Oké. Ja, jullie zijn sowieso aardig bereisd, want jullie komen wel eens vaak op mooie plekjes, toch? We hebben in onze carrière inderdaad over heel de wereld hele mooie dingen gedaan. Maar vertel even Australië bijvoorbeeld. Ja, we waren dus afgelopen 30 april in Singapore. En vorig jaar in november op 11/11/11 stonden we in Sydney in Australië. Ook voor de Nederlanders ons optreden te doen. Ja, dat lijkt me heel bijzonder. Heel bijzonder, want je staat toch echt aan de andere kant van de wereld. Dat beseften we ons ook toen we op het beroemde Bondi Beach stonden na het optreden een dag. We hebben er gewoon 9 dagen van kunnen maken daar. Toen stonden we daar en dan sta je op dat strand en dan zie je die grote oceaan tegenover je daar weg. En dan krijg je toch het besef, wat een ongelooflijk land, hoe groot is het hier en wat komen wij uit een nietig landje. Ja, ik kan me voorstellen. Ja. Jullie staan al bijna 40 jaar op de planken. 38 om precies te zijn. Natuurlijk bekend van onder andere het feest kan beginnen, want wij zijn binnen. Zak is lekker door. Ja. Het is hier binnen beter dan buiten. Doe een stapje naar voren, doe ze thuis aan. Doe ze alle 500. Maar word je nooit moe ervan om telkens hetzelfde nummer te moeten doen? Nee, absoluut niet. Wij genieten er elke dag van. We zijn daar dagelijks wel mee bezig. En het is elke keer weer een feest als we ergens op mogen treden. Ook dit hier, dus dat vinden we ook hartstikke leuk. Maar ook als je dan weer in Singapore bent, maar ook weer volgende week op de havenfeesten in Terneuzen bijvoorbeeld enzovoorts. Nee, we genieten daarvan. En waar we ook van genieten is het feit dat we alles zelf aan kunnen sturen, zelf doen en zelf kunnen bedenken. Ja. En wat ook echt heel prettig is, waar we nu steeds meer achter komen, is dat de liedjes die we gehad hebben, daar sta je natuurlijk niet bij stil te zijn. 14 keer hebben we in de top 40 gestaan. Die zak is lekker door en het feest kan beginnen. Dat zijn natuurlijk evergreens geworden. En die zien wij ook gewoon ouders met hun dochters en met de kleinkinderen komen. En iedereen zingt het mee. Ja. Het is gewoon een genot om te doen. Ja, dan kan ik me voorstellen, hier in Limburg, waar we natuurlijk een rijk leven aan muzikanten hebben, dat ze zeggen van, die Hollandse hits, joh, we hebben onze eigen artiesten. Ja, maar ik moet even recht breien. Natuurlijk in Limburg, bij Hollandse liedjes verstaan ze toch de liedjes die van boven de rivieren komen. En toevallig komen wij uit Brabant en wij zitten heel dicht tegen Limburg aan. Vandaar dat wij ook regelmatig het jaar door altijd wel in Limburg op mogen treden. Nou, we gaan ook weer van jullie genieten. Heren, dankjewel en heel veel succes. Dankjewel. Graag gedaan. Hij was een weltergewicht met een gehavend gezicht, die kilo's lichter moest worden. De trainer zei, luister goed, ik doe eens voor hoe het moet, en alles komt weer in orde. Oh, oh, oh. Ai, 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 oh, oh, oh. Ai, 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 oh, oh, oh. Ai, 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 ai. Ook die handjes allebei, doe een stapje naar voren, handjes in de zij en een stapje terug. Lekker stappen is gezond, doe een stapje naar voren, handjes naar de grond en een stapje terug. Doe een stapje naar voren
terug. Doe een stapje naar voren en een stapje terug. Doe een stapje naar voren en een stapje terug. En doe een stapje naar voren en een stapje terug. De grote dag die brak aan, dat in de kranten gestaan. De mensen stonden te dringen. Opeens lag hij buitenspel, want oei wat kreeg GLL. En iedereen stond te zingen. Oh, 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 oh. Ai, ai, ai. Oh, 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 oh. Ai, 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 ai. Oh, oh, oh. Ai, ai, ai. Ai, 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 ai. Op die handjes allebei. Doe een stapje naar voren. Handjes in de zij. En een stapje terug. Lekker stappen is gezond. Doe een stapje naar voren. Handjes naar de grond. En een stapje terug. Doe een stapje naar voren. En een stapje terug. Doe een stapje naar voren. En een stapje terug. Doe een stapje naar voren. En een stapje terug. Doe een stapje naar voren. En een stapje terug. Doe een stapje naar voren en een stapje terug. Doe een stapje naar voren en een stapje terug. Doe een stapje naar voren en een stapje terug. Doe een stapje naar voren en een stapje terug. Doe een stapje naar voren en een stapje terug. Doe een stapje naar voren en een stapje terug. Doe een stapje naar voren en een stapje terug. Doe een stapje naar voren en een stapje terug. Doe een stapje naar voren. Ja, dat waren de deurzakkers hier vanuit de Weerterbergen in Weert, waar we bezig zijn met Thuis in Limburg. En waar we nu overgaan naar een heel bijzonder gesprek. Gisteren was Nederland-Portugal. We hebben hier een Portugees in de studio. En we hopen toch dat ondanks gisteren dat u hem wilt gaan helpen. Want het is namelijk een heel bijzondere gast. Ik wil u voorstellen aan João Weemans, afkomstig uit Portugal. Naast hem Peer Bozeli, de stadsarchivaris van Sittard Geleen. En het bijzondere verhaal is als volgt. Meneer Weemans is namelijk een afstammeling van de vroegere burgemeester van Sittard. En dan praten we over 2 eeuwen geleden. En deze zomer besteedt hij zijn zomervakantie om hier in Sittard en omgeving te zoeken naar de roots van zijn familie. Hartelijk welkom hier in de studio. Peer, laten we even met jou beginnen. Burgemeester Weemans van Sittard. En over welke periode praten we dan eigenlijk? Ja, hij is een paar keer burgemeester geweest, maar in de periode 1813-1842. 1813. Ja, en dat betekent dat het een hele interessante periode is, want hij is dus burgemeester geweest in Frankrijk, want we waren Frans toen. In Duitsland, Pruisen althans dan, in 1814, 1815. In Nederland daarna, vervolgens in België, 1830, 1839 en daarna weer in Nederland. Dus hij is op de plaats blijven zitten en Europa is om hem heen veranderd. Oké, ja, je hebt dat prachtig meegenomen. Ik laat het heel even zien in de camera. Wat is dit precies? Ja, dit is een correspondentieboek, 1812, 1817, van de burgemeester van Sittard. Dus daar staan een aantal van die geschriften van die burgemeester Weemans in. En dat is eigenlijk de basis van waarnaar João op zoek is. Mr. Weemans, welcome. How did you know that your roots are here in Limburg, in the region of Sittard? Well, because we have in Portugal, our family has a lot of documents from that period. And well, I am now the guy in charge in my family to keep these documents, and I am preparing the documents and to put more information together to pass it through my family too. Ja, dus hij wist vanuit Portugal al dat die familie, of eigenlijk voorvaderen hier in Sittard had. Daar hadden ze documenten al van. En hier is hij in Sittard dus nu op zoek naar het volgende stukje in deze puzzel. What kind of information do you like to find here? Well, first of all, I would like to confirm and to check if the information I got, some of it is unwritten by my ancestor. It is equal to the one that is over here. And I was glad to find that things match. What he said in the documents I have in Portugal are there also, and some of them are there also. What's important, because the book I have in Portugal is written when he was 82 years old.
And 82 years old, I am not so old, but I am not sure that at 82 years old I will not make a lot of mistakes. Ja. So it's good to check that. Ja, hij heeft dus al misschien al over een boek wat geschreven is toen zijn voorvader, en dan praten we over 6 generaties geleden, toen heeft geschreven. Peer Bozelie van de Stadsarchief in Sittard, hoe belangrijk was deze burgemeester voor die tijd, voor onze regio? Nou, iedere burgemeester is natuurlijk belangrijk op zijn eigen manier, hè, maar hij was denk ik wel heel bijzonder, omdat hij, los van het feit dat die wereld zo om hem heen veranderde in die tijd, dat hij wel een hele sociale burgemeester was. Dus het grappige is, dat zit ook in dit boek, dat hij uitspraken deed toen hij benoemd werd in 1813 over wat het belangrijkste doel is van een burgemeester. Nou, dat is zorgen voor de zwakkeren in de samenleving, de weduwe, de wezen, de armen, de armoede in de mensen zien, in de ogen van de mensen zien en daarnaar handelen. Zo, dat soort uitspraken doet hij. En het lijkt er erg op dat hij in zijn functioneren, in die pakweg, wat minder dan 30 jaar, maar in die periode van 30 jaar, dat hij daar ook echt naar heeft geleefd. Wat ook interessant is dat ik ontdekte op een gegeven moment dat hij, naar alle waarschijnlijkheid, bijna 100% zeker, een vrijmetselaar was. En dat is in zo'n kleine stad als Sittard in die periode natuurlijk ook best wel bijzonder. Dus het is niet zomaar een gewone dorpsburgemeester, ja, of een burgemeester van een klein stadje geweest. Hij heeft toch wel heel wat bijzonders in zijn mars gehad. Het is een interessante vent, ja. En toen kwam Joe Weemans bij u terecht. Hoe ging dat precies en wat wil hij dan van u graag weten? Nou, het is heel toevallig, want ik was al dus begonnen met de voorbereidingen voor een boek, omdat ik hem zo'n interessante figuur vond en dacht van, ik wil eigenlijk die man plaatsen in zijn omgeving, in zijn werk, in het Europa van zijn tijd, in de regio van zijn tijd. Ook een beetje richting dat Maastricht 2018 culturele hoofdstadverhaal misschien, hè? Dat daarin plaatsend. En plotseling kreeg ik een berichtje van de secretaresse van de burgemeester dat een meneer Weemans een brief had geschreven aan de burgemeester van Sittard, want hij kende natuurlijk het archief bij ons niet. Dus hij schreef een brief naar de burgemeester van Sittard of hij hulp kon hebben bij het vinden van misschien of er nog documenten waren dan over zijn voorvader. Nou, die brief kwam naar de archivaris, dat ligt wel voor de hand. En toen dacht ik, dat is bingo, wie weet. En jawel, het bleek dat in de familie inderdaad nog een soort autobiografisch document aanwezig is, waarbij hij terugkijkt op zijn leven. Nou, dat is natuurlijk uniek. Ja. Dus nou, dat materiaal heb ik voor een deel al inmiddels digitaal gekregen. En, nou bent u hier en nou gaan jullie samen op zoek naar het verleden van meneer Weemans. Ja. Hoe doe je dat in godsnaam? Ja, het is een puzzel, hè? Dus je gaat gewoon een puzzel leggen in feite. Dat betekent dat meneer Weemans een stuk van de puzzel kan leggen en wij kunnen hopelijk meehelpen met dat stuk van die puzzel leggen. En vervolgens is het ook een artikel schrijven, een boek schrijven is een puzzel. Je begint met soms een detail zoals dit. Dit was eigenlijk een detail waardoor je geraakt wordt, maar vervolgens ga je een kader schetsen en dat ga je invullen. In feite is het een puzzel en uiteindelijk komt er, als het goed is, een fatsoenlijk leesbaar boek uit. Ja. Hè? Ja. Nu zitten jullie hier, want jullie hebben hulp nodig natuurlijk. Dus ik zou zeggen, de camera is er. Ik zou zeggen, doe je oproep. Nou ja, de oproep is, voor een deel is er inderdaad een oproep natuurlijk. Er zijn mogelijk mensen, want de familie Weemans is van onze regio, met Luik, Heinsberg, Sittard, Maastricht overigens ook, Roermond. Er kunnen her en der nog wel documenten rondzwerven die met zo'n familie Weemans te maken hebben. En die dat vlees op de botten wat dikker kunnen maken, waardoor je uiteindelijk een heel mooi, misschien wel een heel mooi lichaam tevoorschijn kunt toveren in zo'n publicatie. Dus nou, dat stukje oproep zit erin. Voor de rest is het natuurlijk ook gewoon leuk om te laten zien hoe geschiedenis na 200 jaar levend kan worden door toeval. En soms door hard werk, in dit geval meer door toeval, omdat meneer Weemans ons gevonden heeft. How do you feel about having Dutch roots? Very well, with no problem at all. In the contrary, our family has roots from Germany, from Dutchland, from Belgium, from France, from Italy, from Portugal, quite obvious, and from Spain. So it's very international family. And from Switzerland.
And Switzerland also. Yeah. Okay. So now these days you're sitting all days looking at these kind of old documents? Yes, looking deeply in these documents. It's good weather outside. You can go to the beach too, huh? No, to the beach not for the moment, but I am also visiting some places. So I can take pictures and show in my family all the mainly buildings of that time. Yeah. When you set foot in Sittard, was it automatically something like, this is where I am from? Yes, yes. I have the feeling, well, it's a special feeling. Well, I am seeing the picture, the portrait of this person for 60 years. Yeah. Now, finally, I am in the place where he was. So it makes a difference. It's made a lot of a difference to be there or to be told about. Yeah. It's quite different. I understand. Nou, heel veel succes, lots of success. Looking to finding your roots. That's basically what it is. Peer, heel veel succes, heel veel hulp ook bij hem toegewenst. Ja. En als het boek klaar is, dan zien we het graag komen. Ja, kan wel nog even duren hoor. Ja, toch? Ja. Dat is goed. Goed, heel veel succes. Ja, dit was bijna het einde van Thuis in Limburg. Maar niet voordat we natuurlijk hebben gekeken hoe het de voetbalcapaciteiten vergaat van Paul Kusters en van Willy Brokamp. En dus gaan we snel naar de andere kant van deze hal en gaan we snel beginnen met Kickstar. En dan zijn we weer aanbeland bij ons dagelijkse spel. We gaan kickstarren en dat doen we natuurlijk samen met onze gasten vandaag, Willy Brokamp en Paul Kusters. Heren, het record staat op 180. Jullie hebben 3 ballen de tijd om zoveel mogelijk punten te scoren. Kleine voorspelling vooraf, Willy, als oud-topscorer. Hoeveel punten zijn te verdienen? 3 keer 100 is het 300, dus 300 is te verdienen. Ja, dan gewoon we toch voor 100. 100, de gulden middenweg, 100. Paul? Ja, ik moet wel eerlijk zeggen, toen ik nog in de Champions League voetbalde, stonden die palen veel verder uit elkaar. Dus ik weet niet of mijn manager dit wel goed vindt. Dan kreeg je wel maar 1 punt. Ja, dat is waar. Laten we zeggen, Willy, laten de gast beginnen. Uiteraard. De niet-voetballer mag beginnen. Eerste poging. Nee, de beste mag beginnen. De beste mag beginnen. We gaan het zien. Paul Dat ben ik neem aan, hè. Dan gaan we. 80. Meneer Brokamp, benucht de eer. Mensen doen. 50. Moet een beetje voorzichtig zijn met die ingebouwde knieën van. En de duivel zit in de staart waarschijnlijk, hè. Oké, we gaan het zien. Dat was iets te hoog. Iets te hoog. Ja. Geraakt door Paul Kusters. Tweede bal voor Willy Brokamp. Helaas. Helaas. De laatste bal voor Willy Brokamp. Je kent het dus al nog. 50. 50. Ja, Ja, mooi. dat is prachtig als je ja. Ja, 100 voor Willy Brokamp tegen 80 voor Zou niet durven Paul winnen Kusters. van zo'n legende. Dus, Nee, dat is wel waar. Dat is wel waar. Heer, mogen zeer hartelijk danken dat je hier vandaag aanwezig wordt. Nog heel veel succes in de vervolgde carrière als cartoonist. En natuurlijk veel plezier. En als gepensioneerde ex-half-god, mogen we het zo doen. Dit wordt Thuis in Limburg voor vandaag. Uiteraard zijn we de morgen ook weer dan met nieuwe gasten. We gaan het onder andere hebben over het boek dat Theo Vaassen schreef over Bert van Marwijk. En we hebben muziek en dat komt van Frans Teunis. Ger dus morgen allemaal weer kijken naar Thuis in Limburg. Ger, tot ziens.